heel veel succes. Kebab, vleeshomp eigenlijk. Dat gaat wel een beetje langzaam, hè? Ja, hallo. Hi, meetgelezen en kijkers. Dit zijn de reismuis vanuit New York. En we gaan jullie de nieuwste hotspot van de stad laten zien. En het lijkt een beetje op een kebab. Ja. Geopend en het is het eerste onderdeel wat af is van de nieuwe Hudson Yards. Ze zijn bezig met het hele gebied te ontwikkelen en aantrekkelijker te maken. En de Vessels is de eerste. Er zijn in totaal 154 trappen en 2500 traptreden. Dus heel veel succes. Voor jezelf? Voor mezelf, ja. Is alleen een kunstwerk en heeft verder niet echt een functie. Dus eigenlijk is het wel grappig dat ze hier dan $200 miljoen aan besteden. En de naam is eigenlijk door het publiek bedacht. Ze hadden een website en daar mocht je suggesties doen. Heel veel mensen stelden shawarma voor. En ik kan me een beetje voorstellen waarom, want eigenlijk lijkt het best wel een beetje zo'n kebab, vleeshomp eigenlijk. Maar uiteindelijk is het toch voor de Vessel geworden. En dat betekent echt voertuig, of vooral voertuig, maar ook boot. En dat betekent eigenlijk best wel veel en het is wel passend bij dit gebied.